Ik zou door hetzelfde zijn, ben lekker op. Ja, zeker. Hey, ding joh. Straaien van €4. Dat is, Heren. Aspirant vlogger. Nou, was maar hoe zeggen, hè? Nou, was ja, vlogger. nou mag ik beginnen. Dat Ja, dat was wel een nou mag ik lieke beginnen. ding. Oké. We drukken hem aan. En dan is het... Maar was de zender ophouden bij het vloggen of niet? Wat zei je? Was de zender ophouden bij het vloggen of niet? Nee. Dan ben je even die Bouke Deelstra, die zal even vloggen leren. Ik zal hem even de fijne kneepjes van het vak, zeg hem even, wat draait je om je heen? Dat was net voor erin, want dan had ik die net niet in beeld. Nee, dat is hier. Bouke Deelstra zal even de fijne kneepjes van het vloggen van me leren. Dus, nou ja, doe maar. Ja, dan moet ik hem vol praten natuurlijk. Want als vlogger moet je de tekst vol praten. Ik zit nou naar mijn eigen camera. Ik vond belang vanzelfs, hè, want dit is mijn kanaal. Dat is Eduard zijn kanaal, maar ja, goed. Hier op Willemskade, toch een soort van generale repetitie om te zien of ik het een beetje in de vingers zou. En we halen ik alweer een putje voen. Want Eduard, we zullen we net daar. Maar ik zou je heel lastig worden. Het bos, het bos is nou begonnen, hè? Het bosk. Ja, had je net van je? Het Nee. Bosk? Bosk in oud? Nee? Er komt de komende zomer rent er een bostrolley uit. Super, ja, ik ben een woordman, dus ik mij er wel hoor. Ja, Dus, de woorden komen naar jou. ja. Ja. Als jou naar de woorden komt, dan komen we weer wel niet in daar. Dus dat was heel tjen. Ik ben heel benieuwd. Ja, En dan begint je bij het station zijn. Ja, dan is dat zo. Als we het bosjes daar zetten. Dus we zijn een de bossage daar, hoe dat doet. Ja. Dat weten we dan. Hè? Dus je zit al tjen, hè? Ja, just de ik zit het niet meer, hè? Ja, nee. Ik ben zo van vloggen, ik zit niet meer het meeste show. Oh, ik zie je wel op die emkes al, maar is dit het dan? Nee, je zit even erop neer. Maar jou, het is wel een mooi stadje. Hij ziet er mooi uit. Wat zei ze nou? Uitvalsbasis. Ik vind jou het wel een leuk stadje. Ja? Word ik geconfronteerd met mijn uitspraak nou? Is dat een rare opmerking? Wat? Jou het mooie stad? Als stedjes zei het, hè? Een stadje, ja. Ja. Als ik bij in de stad van 1 miljoen hast, hè, dan is dit wel relatief. Ja. Mensen in Nederland. Nee. Want Nederland had niet miljoenen stad, toch? Nee, ja, volgens mij net. Amsterdam is dat 850 of zo? Nee, Waar die is het wel toch niet, nee. En trouwens, dat wordt ook steeds minder, want die hoeft met het bataljon daar. Had ik begrepen. Heel benieuwd, just het was een beetje wat vaker geweest, dat weet het station net. Station. Ik ben Ja. altijd twee dingen die me opvallen. Ja. De bussen Ja. en de meesten. Oké. Ja. Maar nou dus ik bosken. Maar doe begint dus een vlogkanaal. En wat was dan vloggen? Wat was bevloggen? Als je aast is het natuurlijk in Albanië is er een wereld te zien. Dat is wel heel oors als hier. Hier is ook een wereld te zien. Ja. Maar deze wereld is vrij bekend voor u. Maar de Albanese wereld, Eduard, Ja, die ken ik net. die kent je net. En dat maakt het zo nieuwsgierig. Dat willen mensen zien. Die denken, hé, wat gebeurt er? Dat is oors. Hoe denk je dat mensen in Nederland zien wel hoe het in Albanië er een tak is? Ja, zeker weten. Ja, Ja, hè? 100%. Ja. Het is wel nog een bekend land, hè? Ja. Albanië. Ik ben er wel eens best toevallig, maar Ja, dat weet ik. Dat is voor mij ook een avontuur. dat is een avontuur, ja. Want er komt wel echt in een stuk wereld waar het wat minder op tak is, zeg maar Precies, zeggen. ja, nou, dat is het. Ook En, met een Mercedes, mag ik zeggen. Maar goed, dat... ja, maar dat verhoord ik. Oh, Ja, jongen, de Albanië, dat is net meer zoals stoot kenst. nou al niet meer? Nee, nou al niet meer, nee. Had je weer snelwegen? Nee, joh. Ja. Ja, dat is een raar en omreden nou, ja. Ja. Dus ik bedoel maar. Maar we kunnen het bos. Ja, we kunnen het bos, We ja. kunnen het bos, je Dan bent moet er niet ik afvreden. even... Ja, doe maar dat niet Nou, gewoon, mag hè. Zo, ik- ik interview die wat, maar doe maar het Nee, zelf niet, nou hè. ga ik jong, maar ik wil het eerst ausje van daar, hè, van de Ja, meester. oké. Ik zou we rennen nog even naar het bos. We zullen even naar het bos staan, want ik ben wel heel benieuwd dat mensen gewoon een beetje terug gaan wat het is. Want in één keer steer je IBM natuurlijk, het valt wel op. Nou, maar ze zijn weer. Het is net wat de meeste keer vaak gewend ben. Dus ja, zullen we even zien. Nee, wacht even achter. Er allemaal die bomen om mij heen. Nou, die stonden hier net niet. Wat vindt u daarvan? Dus ik vind het wel leuk, uiteindelijk wel. Met zo'n kamer. Dit is een fantastisch Met vliegtuig. zo'n kamer. Ja. Nou, Bouke die is achter me al de liek onder slaaggang. Die had ik ervaring, want die had op die Omroep Friesland werken. Dus, Nee, ik spreek geen Fries, hè? Joost, spreek je Zo Fries? zie ik er misschien wel Nee? uit, maar... Ja, nee, je bent nee. typisch Fries wat dat Is betreft. dat zo? Ja. Oké, grappig. Ja. Nee, ik kom uit het westen, uit Rotterdam eigenlijk. Met het westen. Ja, maar ik was op zoek naar een brievenbus. Oh. En dan moet je echt hier door de boom, die staat dus daar. Dus ik hoop dat mijn post... Bent u wel eens eerder geweest hier dan, of niet? in Leeuwarden wel. Maar Maar wat vindt u ervan, al deze bomen hier? ja, ik vind het wel leuk eigenlijk. Ja, ik vind het wel... dit is natuurlijk als je een brievenbus zoekt een beetje lastig, maar het feit dat er zoveel groen is, daar hou ik wel van. Ja. Dat het wel geleegd wordt, hè? Maar goed, dat zal toch wel, ja, er staat dinsdag na 6 uur, dus ik Ik vertrouw zou hem erop. gewoon in doen, dat zal toch wel een keer gelezen worden? Ja, ik heb hem er ook in gedaan. Dus, Oh, oké. de verantwoordelijkheid ligt nu bij de post. Maar hebben we hè? het in Rotterdam ook een beetje bomen in de stad? Of,
Nou, ze hebben de Koolsingel, ik weet niet of je bekend bent in Rotterdam. Maar de Koolsingel is de belangrijkste route eigenlijk door de stad. En die hebben ze onlangs helemaal vernieuwd en er komen ook heel veel bomen. Maar hier in de stad, ja, ik vind Leeuwarden hartstikke leuk. Echt Ja? waar, ook al staan er nog niet zoveel bomen, ik kom hier graag. Ja. Wat is er het leukste aan Leeuwarden? Wat spreekt je zo aan in Het deze stad? kleinschalige. Oké. Ja. Ja? Ja, je kan hier echt alles op de fiets doen. Oh, Maar zo groot is Rotterdam toch ook niet, dan wel? nou, Rotterdam is wel groot hoor. Ja? Ja, Maar ik ben niet dan zo moet je er eens bekend naartoe gaan. Ja, ik ken het verder Dan niet. zou je zien, je loopt je vloer. Nou, als je de weg weet is het natuurlijk niet zo moeilijk. En als je met het openbaar vervoer gaat, kan je van tramhalte naar tramhalte. Maar het is veel groter dan dit. Ja, Oké. absoluut. Ja, absoluut. Dus ik even Sjem bij Bouke, want die is hier nog steeds met een meneer moet praten. Maar goeiedag meneer. Nou, wat vind je ervan van de BM? Ja, mooi. Ja, mooi, Ja? zeker. Zeker mooi. Is de tafel in de stad? Ja, Ja, zeker. volgens mij wel staan blijven, ja. Oh, staan blijven zelfs, ja? Ja, mooi, toch? hier rond verdelen. Ja. Die auto's weg. Heeft wat meer Oh, de doen, auto's hè? hebben foto en de BM erin. Ja, Nou. dan hoeven we hier niet langs. Je had een auto ding. Ja, wel. Oh, auto, oké. ja. Maar ik ben er zuinig op, want hij is 22 jaar oud. Ja, zo. En ik heb een nieuw kar. En hij is nog eens nieuw. Ja. Ja, je moet het Maar je bent dus wel voor het green, had ik Even, gedroomd. ja, we Ja? zullen lekker een grote tuin. Ja, Oh, hem zelf moeten doen. er staan ook zulke joekels van bomen in. Ja, hè? Ja, hele grote. Nee, Nee, deze ben net zo groot. Die van u is bijna groter. Het is een Opel, dus het is een echte boodschapauto. Oh, je had een Opel? Ja, het is een Opel. Ja, dat is nog populair, een Opel? Ja, Toen is het iets altijd wel. populair. Toen is Altijd het iets populair. 22 jaar geleden, een auto uit 2000. Ja. Ja. Of een Opel Heine Astra? Ja. Ja, Opel Astra. Maar wel een Ecotec, hè, met zuinige motors. Hé, dat zei je, ben je zuinig? Nou, inmiddels dan net meer, 22 jaar oud. Hij is nu ook, ja. Nee, toch? ik denk wel niet. Die tank die gaat maar niet leeg. Gewoon een hippe bril trouwens, hoor. Ja, hè? Ja, wat is Ja, het voor die bril? moest niet vergeten op de... Nee, is ook geen dit is een crazy bril die je had. Ja, die had hij nog Maar wel. ze noemen me op het werk altijd professor, dus. Oh, wat dan? Nou, Die professor. omdat ik overal verstand van had. Ja. Maar ik vind het een mooi briltje, waar hebben die wij? Maar het enige, ik zou het zeggen bij de fietsmaker, maar vast een Everraadse per voorstreek. Op een kelders. Oké. Een duurbril? Ja. Ja. Ja, dat kun je wel vaak wel zien, hè? Een beetje een goede bril. Dat, En ik heb twee verschillende ogen. Hè. Oh. Ik wil opereert Oh, ja. op dit oog. Shit, ja, die hebben een beetje hoorde kleur, ja. Nou zie je het, hè? Ja. Ja. En lenzen erin. En Oh, wat kost zo'n bril nog, vreeg je mij? Deze die was 12,5. 12,5. Toch een heel 100 euro? Die van mij ook. Die viel weg. Ja, ook zo. Maar Die we een keer naar de Pearl of naar de Specsavers, zo, dan gaan ze een voor een keperbril. dat is ben je wend en het is een goed adres, daar kom je al zo lang. Ja, hè? En dus daar ga je ook weer heen. Maar ik bedenk me nou wel een keer, want Sorry? ik bedenk me nou wel, want ik vind het nou wel een beetje te gottig. Want hij gaat dan naar de Een oogarts. heel bankje van een bril. Ik ben toen voor die operatie naar Zwolle geweest. Oh ja. En ik ben geopereerd door een Chinese dokter. Oh. En die had die lenzen in staan. Ja, die moest ik ook betalen. Eén lens kreeg je en de ander moest betalen. Ja, ook 5,500. Joere bezig in die even, hè? Nooit ziek geweest, altijd werk, nooit ziek geweest. Nou wel. En nu ben ik 80 en nu komen de onkosten. Ja. Het is net nou, Ja, dat is al heel leeftijd, toch? Ja. het is net nou een auto, houdt de plaats op. Hè? Ontjen, hè? Ik zal even serieus zijn. Nou, Ik denk niet dat ik het online ga plaatsen. Nee, dat is gewoon puur even voor een oefening. maar Bouken? Nou, dat is best prima. Ik heb een hele leuke spreker hier uit Zeist. En die Oh. had een hele oude camera. Ja, Ja. wij zijn Friestalen. Ja, kent in het Fries komen. Zoals je mem komt uit Friesland. Oh, Uit Hurgeriep. kijk En die al. had me correct even uitlijnen. Dat is die camera uit 1951. Hoe het wat werkt. En die is net van de bulk of foto's, maar meer van het verfijnde werk, zeg maar. Oké. Ja, hier naam het. Klinkt wel heel mooi. Doe vertel eens helemaal naar dit verhaal. Ja, nou ja, dat is een beetje. Ja, nou hoor ik het nog kwaad. Nou, maar vind je een bosje in? Nou, dat is wel leuk, ja. Of zit er Dat, ik op in vraag? ik- Er zit ik- min in het bos. dit stukje komt niet online, dat is gewoon puur even voor het zelf oefenen. Maar, We hebben net. nou ja, goed. Ik denk dat ik ga in Albanië beginnen met een vlogkanaal. Ik woon in Albanië, vandaar. Maar goed, misschien dat hij nog een stukje van de vlog. Ja, dan zijn vlog komt online, denk ik, of niet? Dat weet ik het misschien wel. Ja, nou ja, ik weet het Niet net. nooit, hè? Oh, mooi, hè, het bos. Ja, ik vind het wel Wat vies ervan? het bos. Ja, ik zei correct, dat is misschien zelfs de Zijsterbossen, zei ik correct. Maar dat is meer naaldhout hier, meneer. Daar ligt ook nog heide tussen. Ja, die hebben loofbomen. Hè? Ja, Je hebt nog heide, daar kan ik bij je moeten lezen, dat ik wel zoiets, hè? ja. Je kent Een het stuk al, heide hè? erbij. Een stuk heide erbij. Nee. Ik zo'n mooi mark, een mooi pingo. Ja, een pingo. Waar is die pingo? Ja. Ja, maar de Dat heide. vind ik.
Oh nee? Oh ja, dat voelde ik me helemaal thuis natuurlijk. Hè? Mijn pingo erbij. Ja, want dobbe. Als ze zien, dit zijn dus bakken, hè? Dit zijn bakken. Die worden elke dag, of niet elke dag, elke week worden ze bij hem verplaatst. Hè? Door vrijwilligers. Oh ja? Ja, die gaan of ze zeggen ook deelnemers, maar dat vrijwilligers uit. Maar ze bij hem die worden verplaatst met een apparaat, die komen hieronder en dan verplaatsen. Het bos begint dus hier, hè? Je bij het station. En het gaat langzaam gewoon naar de Oldenhoven daar. Het gaat steeds verder. Het rent eigenlijk door de stad heen. Nou, dan was het aardig krachtig geweest. Ja, maar dat is weer, die bakken die weet je wel 1500 kilo het stuk. Sjijn, joh. Bos. Sjijn, prachtig bos. Oh net. Mooi bos, kan hè? Dat is een mooi bos, kan net, hé? Dat is dan een mooi bos. Ik ben verdwaald, hè? Ik weet niet meer weg helemaal. Wij maken uit, joh. Wij maken uit, hier. Wie is het goed? Ik ben verdwaald, joh. Zijn jullie ook verdwaald? Ja, nee hoor, we zijn Nee? we gaan naar de trein. Gaan jullie naar de trein toe? Naar de trein. Maar weet je wel waar die is? Want het is een groot bos hier, hè? Ja, het is hier een hartstikke mooi bos. Of vindt u het ook wel mooi? Ja, een heel Oh. mooi bos. Oké, dat is wel een verrassing zo, hè, zo'n bos. Oké, ja, het is geweldig. Ja, het is een prachtig bos. Nou, zeker. Het is een geweldig bos, hè? En heel mooi. Ja, Dan wist ik wel lekker het bos wachten. Alleen maar ja, ik zou wel boswater willen. als dat mensen kan uitstappen, dan jagen ze voorthaken. Nou, als je het nog goed. Laat het nog mee, of ja. Oh, nee, Bruno ook al. Nou, goeiedag. Dit is de man van het bos, dit is een man betocht. Ja? Een bosje, hè? Het bosje, ja. Maar ik dacht, zijn er nou alle bomen dit? Nee joh. Dit is een kwart ongeveer. Ik zou het zeggen, dit is allemaal zijn alles, twee- hoor. Ja, we zijn gisteren begonnen. En nu staat er een 200, 250. In die buurt zitten we nu. Ja, Dus er dat, komt nog 3/4 bij. Ja, er komt nog wat bij. Nou, lekker. Ja. Mooi begint hoor. Volgens mij zijn mensen Ja al, joh, mensen zijn heel enthousiast. ja. En de directeur is tevreden, dus dat gaat Oh, is helemaal het, goed. dat weer de directeur? Ja, de directeur van productie. Oké. Dus dat gaat helemaal goed. Nee, ik ben tevreden. Het ziet er toch mooi uit. Het is mooi groen. Ja. Dus we hebben een mooie... Ja, het wordt natuurlijk nog groener, hè? Ja, zeker. Wat voor bomen zijn dit? Er zijn 60 verschillende soorten bomen. Oké. Dat is allemaal verschillend. Dit is een haagbreuk en dit is weer een andere. En dan ja, de berk staat ertussen, elzen, iepen, kastanje. Nou, Er van was alles. wel een mevrouw die vroeg zich af of die brievenbus nou wel geleverd wordt. Nee, moet lekker laten zitten toch? Of gaat er een vogel in zitten? Je gaat volgende in nestelen. Ja, dan krijg je dat. Nou, was mooi gisteren. Hadden we 3 bomen neergezet hier. En Ja. de merel die staat gelijk in de boom. Dat is dan mooi. Kijk, dat is dan een Ja. mooi feestje. Dan ben je zelf ook denk ik blij, toch? Ja, nee, maar dit is, en iedereen wordt er blij van. Ik heb nog heel weinig negatieve reacties. Nou ja, was wel iemand die zei van ja, bomen, moet het nou hier? Dus dat hoort er ook bij. Ja. Nee, het gaat dus goed. Ik ben wel tevreden. Oh, mooi. Nou, mooi. Succes, hè? We zien het bos wel groeien de komende dagen, toch? Ja, dat gaat steeds goed. Dit wordt straks ook helemaal bos staan. Dat is Ja, hè? morgen ook. Dus als er mensen nog willen helpen, we gaan nog morgen, donderdag en vrijdag gaan we het hier nog verder opzetten. Dus als mensen zeggen, ik wil even een uurtje komen helpen duwen, dat kan of plaatsen klaarzetten van het bos, hoe je Ja. het noemt. Ze zijn welkom. Ik kan weer vloggen met, ik moet nog even Ja, omdraaien naar die Zo. vlogmethode. Zo, ja. Scan schermperiode. Ja, sure, want ik kan ook correct een man interviewd. Je had het Sjoen natuurlijk. Die man die had een hele mooie oude camera, Joontje 51. En ik kan Eduard een beetje volgen. Ik denk dat ik het nou wel in de vingers aan, vlogste meisje vanuit Albanië. Ook is het al, hè? Schermblowen, A10 schakelen, het nieuwe kanaal, YouTube, je ziet je maar op, Bouke Deelstra met AU. En ik was mooi volle kijkers. Ja, dat moet nog lanceerd worden. Ik had wat namen in de hollen, maar Eduard is de eerste die dat jaren zal. En Ja, dan, maar dan kun je ook meestal komt oproepen, hè? Dan wat het betekent. Maar Ja. ik wil meestal in mijn vlog weer oproepen. Want ze zeggen, nou, hoe dat... Nee, maar ik kan mijn eigen naam al in de hollen. Maar ik wil wel net bekend, ja. meestal wat betekent. Ja, Sameren. Sameren doen we dat dan. Nou, jongens, hulde. Hoi. Geweldig.